Bom dia, bem-vindo na outro programa de Jassabra. Agora nós estamos com Angelo Elizabeth. Angelo acaba recentemente na Uni, ela ganhou seu diploma Bachelor. Como laude, me tenho que pôr ênfase em mode design and styling. Angelo é jovem Jucorsou, que tem 3 anos na Holanda, e agora que está com vacância de sua isla. Sim. E com projeto, me que está llena nossa tropa de orgulho, para nós laga Angelo mes conta-nos. Angelo, bem-vindo. Danke. Angelo, agora que me chama a conhecer agora com marca, o desenho, a taça de cuero, pero contame algo de mês, 3 anos passava bisame ori, para ir para Holanda. Contame algo de trajetória, para Holanda, para de moda, contame. Ok, ma Cabra Delphus College. Anto ora ma Cabra Delphus College ma decidi de bij Holanda. Dus ma tra aqui na ano e meio ongeveer. Anto dus me decidi me tinha seguir studia. Então ma bij Holanda, ma biba promen Rotterdam. Depois ma bij Amsterdam. Anto na Amsterdam ma hai conexão com moda. Pero me tinha conexão com moda feitiki. Vooral ora pasoma manase hobby religioso, anto mita vai tu já domingo missa que cena, anto cena tava oportunidade para mim experienciar com papisti en ja, dat was een onderdeel, zeg maar. Niet alleen naar de kerk gaan, maar ook kleding was vanaf heel klein heel belangrijk. En het was een soort van een schild voor me. Ja. E assim na Madrinta School. Ja, Madrinta School Madrinta Artemis Amsterdam. Academia de Styling naar Amsterdam. Ja, en het was heel leuk. Ik heb eerste jaar ben ik daar begonnen, heb ik het eerste jaar afgerond. En toen door privéredenen moest ik naar Londen. Ik heb in Londen 2 jaar gewoond. En daar heb ik de vakmanschap van tassen maken geleerd. Ja. En ik had een hele goede leraar. En hij maakt tassen voor Burberry, Vivienne Westwood, Stella McCartney. Dus echt de grote merken. En dus dat kan je ook zien aan mijn tassen uiteindelijk. Sí. Dat het goede kwaliteit is. Goede kwaliteit. Ja. Sí. Dus, en daarna ben ik terug naar Nederland verhuisd na 2 jaar en mijn school afgerond. En ik ben afgelopen juni afgestudeerd, cum laude. En alles was 10, dus ik ben heel blij mee. O projeto estava etas, não? O projeto que terminar o studie, conta-me algo desse. Oké, ik ga vanaf het begin over de tassen. Sí, por favor. Nós estamos muito entusiasmados para entender. Ja, zie, ik estava naar Amsterdam, ik estava naar Bijenkorf. En toen Bijenkorf Amsterdam, ik estava para Replay. Replay tá marca de denim. Sim, we conhecem Replay. En daar heb ik Fabienne Abing leren kennen. En dat was mijn beste vriendin. En ik was aan het ontwerpen, tassen ontwerpen. Ik had iets met accessoires, want ik droeg altijd mooie accessoires, want ik kon geen dure kleding betalen. Dat was echt... Voor een student, is het niet te betalen, maar je kan wel voor een mooie schoen sparen, een mooie tas of een mooie bril van een goede merk sparen en dat deed ik. En ik had ook tassen en toen dacht ik ga ontwerpen, ik kan digitaal heel mooi schetsen en dat heb ik gedaan en toen kwam ik in contact met Fabienne en Fabienne deed de vakmanschap tassen maken. Dus zij was aan het studeren en we waren beste vrienden. Vanaf het begin was het echt meteen een klik. En toen was ik met Maxima bezig aan het ontwikkelen al een beetje. En zij heeft de eerste sample voor me gemaakt, dus mijn ontwerpen. En zij heeft de sample gemaakt, want ze was stage aan het lopen en het mocht helemaal gratis. Dus we dachten, ja, we pakken het kans. Yeah. En uiteindelijk is het iets heel moois geworden. En ik heb het Maxima genoemd, want Fabienne is in 2019, dus dit was een tijdje terug, toen we ermee gestart zijn. In 2019 is ze overleden aan kanker. En ze had een tumor die niet eerder is gezien bij een mens. Dus ze was heel uniek. Maar echt jong, hè? Ja, ze overleed ze was toen 21 jaar oud. Echt heel jong.
Ja. En Maxima betekent the greatest. En daarom heet de tassen Maxima. Het is de grootste ding dat we samen hebben gedaan. Ja. En ze had uiteindelijk, toen ik de tas verbeterde na mijn studie in Londen, heb ik alles verbeterd en heeft ze het kunnen zien voordat ze overleed. En ze was heel erg trots. En dus er zit ook een verhaal achter mijn tassen, waarom ik ook met de tassen ben begonnen, zeg maar. En de tassen heb ik verder gelanceerd als een onderdeel van mijn studie. Als onderdeel? Ja, dus dan heb ik het hele verhaal moeten vertellen en het concept en toen had ik het gelanceerd vorig jaar. Bom meestal desenhar botasten e bom meestal tra botasten também? Ik kan het maken. Ik kan het maken, maar ik laat het over aan mensen met meer ervaring in Spanje. Na Spanje, no? Ja, na Spanje. Tem bom cuero, porque botasten da de cuero, sem atelier. Ja. E qualidade do hobby alto. En in fábrica caminamitas ng atelier. Caminamitas ng tawag traha. Antes ng taba traha como se diz Louis Vuitton. Louis Vuitton. Ja, tas ng Louis Vuitton. E awaki makontaktanan kung iti un proyecto, kung iti mis linha de tas. Anto nami redisenyo, anto do nami oportunidad para começar com quantidade hobby abaw. So normalmente nanto pidi 10,000 tas in één keer, hè? Para começar menos. Ja, maar começar com 80. Dus en toen nanto bin din diferente color. E com a corrida tá de etas inteira, zo'n botassen tá ding benta, toch? Ja, zie. Nanto je kan ze kopen op mijn website. En op het moment ben ik in gesprek met een aantal retailers. En eentje is X-Bank, W Amsterdam, dat hotel, die heel populair, heel chic is. En die zeiden van ja, wanneer je terug bent in Nederland willen we meteen afspreken met je. En even zitten en kijken naar de tassen, want we denken dat het past. En X-Bank heeft alleen Nederlandse designers, dus ze verkopen geen andere designers. Ja. Dus ik krijg een kans. En para nós visa também tassen su nome de Marcus Elizabeth. Ja, Marcus Elizabeth. Elizabeth. Sim. Ja, Elizabeth. Marcus Elizabeth Amsterdam. Ja, Elizabeth também fam. En Marcus está eigenlijk mijn nummer, hoe zeg ik dat? Mijn nummer mee, ben je nog steeds bom papiamento? Mijn nummer mee? Zie, mijn nummer mee. En ik heb eigenlijk 2 geregistreerde voornamen. En de derde is niet geregistreerd. En ik vroeg ook aan mijn moeder, waarom is dat? Mijn broertjes die hebben allemaal 3 voornamen, een achternaam. En waarom is het niet bij mij goed gegaan? En blijkbaar zei ze, er is iets misgegaan bij het opgeven van mijn naam. En Marcus is de Marcus derde. Marcus is de derde? Ja. Também abota registrar o number. Ja. Ahora me di la gami use number que gente no conoce. Anto e assim namita toma distância for die marca também. Então esse para mim so minha vida privada é importante que eu tenho minha vida privada à parte e minha marca à parte. À parte, sim. Estava fácil para chegar ter o projeto aqui. Estava fácil o desenho, estava fácil para arranjar uma empresa, atelier na Espanha que está produzindo tassen. Nee, het is niet makkelijk, maar als je iets wil, dan kan je het altijd bereiken. Dus ik ben best wel lang ermee bezig. 2015 ben ik eigenlijk... Ja. 2015 ben ik begonnen het ontwikkelen, design, wat voor uitstraling wil ik dat mijn merk heeft. En uiteindelijk ging ik zoeken en je krijgt heel veel keren een nee. Van nee, dat doen we niet, het is te weinig, we willen meer aantal. En, maar ik bleef gewoon doorgaan. Ik dacht, weet je, ik moet verder. Als je elke keer een nee krijgt en je stopt daarmee en dan realiseer je niks. Dus dat was, ik heb gewoon een drive in me om het te realiseren. En uiteindelijk is het gelukt bij die ene atelier en ik heb heel goede contact ook met hun. Ja. En dat is belangrijk, want dan snappen ze ook wat je bedoelt. Want soms zeg ik wil dat leer niet, dat leer kreukelt, ik hou daar niet van. En dan nemen ze het ook serieus en dan gaan ze eraan werken. Dus dat is belangrijk dat er van beide kanten
dat ze het fijn vinden om met je te Seguro, samenwerken. seguro. Ja. O Angelo die specie stress ai, Ja. kuba a salife corso with the back na corso. Mhm. Kumbing asina largo, bono abin keiro corso, dat que tipo de experiência você tem kubo vise no amin que bij corso mas. Ja, het is een beetje privé, maar ik ga het erover hebben. Ik heb op Curaçao tot en met mijn 21ste gewoond. En ik had hier een niet zo'n leuke jeugd. En ik werd heel vaak gepest, want ik was anders vanaf klein. Ja. En ik werd gepest en ook thuis was het niet altijd fijn of werd ik niet gesnapt. Dat kan ook. Want nu dat ik wat ouder ben, dan kijk ik ook een beetje anders ernaar. En ik ben ook een traject begonnen om aan mezelf te werken. En een van de stappen was om terug te gaan. Ik wilde terug naar Curaçao om mooie momenten te maken op de plekken waar er geen mooie momenten waren. En mensen opzoeken en kijken hoe het gaat en nieuwe memories, mooie memories maken. Dat is wat ik eigenlijk aan het doen ben. Sim, correcto. Het is spannend, maar ik heb het wel nodig. Ja. En ik merk het helpt. Het helpt mij. heel Botin erg. família na corso ainda, soma como de bomama com romana, Ja. 3 romãs botin, no? Ja, Nasce ja. também na Holanda. Ja. Pero botin família ainda na corso. Ja, met die familie naar Curaçao en toen met de stima naar hobby. Dus ik ga gewoon stap voor stap langs en ik neem mijn tijd, ik doe het rustig aan. En ik neem niemand kwalijk, want waarom zou je iemand kwalijk nemen voor dingen die in het verleden is gebeurd? Sim. En ja, niemand heeft een handboek van hoe je een kind moet opvoeden of wat is goed of wat is slecht. En ik wil gewoon verder, zeg maar. Sim, babenta é passado, Ja, mas o que pra tá, trás. ela que dá Sim, para passado. sim, sim. Sim. Ok, vamos lá um tiki mais, é tasta. Contame quanto estilo botin, que quanto diferentes sortes de taça botin, que color botin, que como pone atenção, ribache na etas não. Na taça para rende muito, so rende hamburger, contame, vamos papel over desse aí. Ja, oké. Ja, met tassen meeting dos modellen, twee modellen. De Tube en dit. De Tube? Tube, het is geïnspireerd door de metro in Londen. Ok. En er is ook een bepaalde cultuur, jongere cultuur daar. En zij droegen altijd van die kleine tasjes en een beetje ovaal of rond. En dat heeft me geïnspireerd om dat als vorm te nemen, die ook een beetje anders is dan wat je gewend bent. Want meestal is het een vierkant qua vorm. En verder heb je de Maxima. En beide heb ik in 4 kleuren. In 4 kleuren? In 4 Heb je kleuren. Zwart, Maxima heb ik zwart, bruin, groen en knaloranje. Die knaloranje heb ik alleen maar 1 over, die is heel populair. En een heel mooie kleur. Die heb ik helaas niet bij me, maar ik heb nog eentje in Nederland. En de Tube heb ik ik denk 4 kleuren ook. Dus groen, zwart, wit. De wit is sold out. Ja, iedereen vond het wit heel mooi en die is sold out. Het is meer een soort van parelwit. Het is echt heel een chique wit kleur. En even kijken, groen, ja. Die kleuren heb je, 4 kleuren ongeveer. Ja. En toen, botas een toertje nummer. Ja. Zo met die tube, met die Maxima. Ja, want ze hebben allemaal een verhaal. Ja. En voor mij, als ik ga ontwerp ik soms uit mijn eigen ervaringen. Of ik word geïnspireerd door iets heel erg. En dan ga ik pas ontwerpen en dan is er ook een verhaal achter mijn ontwerpen. En dat vind ik belangrijk. En zal ik over het boek hebben? Ja, alsjeblieft. Ja. Nós tínhamos boekje die 1863. Ja, dus. En dat boekje dat bij mensen terug. Ja. Oké. Dus ik heb letterlijk alles vanaf het begin en layout, alles gedaan. Alles. En het boek gaat over het einde van het slavernij. En het is gebaseerd op de trend Black Activism, heb ik het genoemd. Want nu merken we dat het steeds meer in het nieuws is over Black Lives Matter, ja. Pardon voor de slavernijverleden, Zwarte Piet discussie. Dus ik dacht, weet je, dat komt dicht bij mij elke keer.
ik was ook naar de monument van de slavernij in Oosterpark geweest in Amsterdam. Toen raakte ik emotioneel en toen dacht ik, weet je, ik ga iets anders proberen. Ik hou zelf niet van politiek, maar ik dacht, ik ga een uitdaging aan. Dus, en het is heel goed uitgepakt. En ik ben heel blij, zeg maar, dat ik dat heb gedaan. Dus dit is de content, dit is mijn merk. Ik, over mij, zeg maar, staat er en ja, over black activism. En allemaal verzameling dingen die ik heb gevonden, kunstwerken van artiesten die allemaal geïnspireerd zijn door de Black Lives Matter movement of de Zwarte Piet discussie. En sommige creaties zijn beeldig, maar als je het verhaal gaat lezen, dan denk je, wauw, we moeten tot een verandering komen. Zeker. En dus dit is allemaal onderzoek. Bijvoorbeeld, dit is ook een koppel, Regis en Kahran. En ze maken foto's van hele jonge meiden vooral. En om te laten zien dat je kroes haar mooi is. En de foto's zijn echt beeldig en gezichten zijn heel mooi. En het vertelt ook een verhaal meestal. Dus Mashallah. dus ik ga een beetje snel doorheen. Dus, en de foto's dan, dat heb jij gemaakt of maak de foto's dan kubo ahaya, de foto's dan existenten, de portretten existenten? Het is een combinatie van mijn onderzoek en mijn eigen foto's. Dus dan moest ik ook nadenken, wie is de doelgroep voor mijn collectie? Voor wie maak ik het? En tijdens mijn onderzoek ben ik Virginia Dementricia tegengekomen. Virginia Tabata Unkatibu, Tabata Bibana Aruba Iboneiro. Die award Virginia Abira een icoon wereldwijd. Heel veel mensen weten dat. Niet voor vrouwelijke activisten. Ze is een voorbeeld en ze had ook een connectie met mode en daarom heb ik haar gekozen. Ze was heel rebels en stout. Kan je een beetje aan haar gezicht zien. Wat wacht ze En ze droeg stiekempjes de kleding van haar eigen, van de plantagehouder, zeg maar. Zie wat dat van je. Ja, en dat mocht niet en daardoor ging ze een aantal keren in de gevangenis. Maar ze bleef haarzelf en werd uiteindelijk verkocht aan een andere plantagehouder op Curaçao. En daar heeft ze het einde ook meegemaakt. Dus het komt helemaal een full circle, zeg maar, haar verhaal met mijn collectie. Zie. Toen dat bisa algo die ik abota met bezig gewoon. Ja. En die links waren echt heel belangrijk voor me. En ik had een moodboard natuurlijk. En dan zie je, ik gebruik ook de nationale symbolen van Curaçao, de Cayenne en de Divi-boom en het monument van Sahara. Ja, dus en dat gebruik ik als inspiratie. En dan schet ik ze. Sim, net met de contrabo, porque agora que botin tas, pero lo babai in de panha também, of bota bezig com panha também. Ja, agora que me tá bezig com collection. Anto mijn inspiratie is Curaçao en surfen. Ik ben kitesurfen aan het doen en het is een heel spannend sport, maar het helpt me over mijn angsten heen te gaan. En ik ga bij Sint Joris bij dat is prachtig. Ja. Ik kitesurfing, dat is prachtig. Ja, dus dat ga ik doen. En ik hou ook van die lifestyles van de surfers, zijn heel relaxed en dat vind ik fijn, zeg maar. Niet alleen good vibes only, dat motto vind ik helemaal geweldig. En dat ga ik in mijn collectie doen. Ja. Dus zoals dus ik schets ze zo en daarna maak ik technische schetsen met metingen en alles. En dan kan het gemaakt worden zoals ik het wil. Pero você está met a coisa, Angelo? Nee, dat doe ik niet. Kan je botar desenhar, en tu botar laga, dus ook een taça botar desenhar, en tu botar laga na atelier na Spanje, trahi. Ja, ik weet een aantal dingen. Maar niet alles. Dus, en ik heb dat niet echt gestudeerd. Ik heb meer de styling, het concept, het verhaal vertellen. Dat heb ik meer gestudeerd. En ik had
Dit is de campagne trouwens. You Can't Break Me heet het. En You Can't Break Me, ik heb het zo genoemd, want ja, dat maak ik zelf mee in de modewereld ook. Soms komt het ook omdat ik donker ben, dat ik af en toe, je moet iets meer doen. Según lo que es un coloclata, é fácil, a botin com lucha para banho, no? Ja, zeker, zeker. En soms, ja, ze zeggen nee, dat zie je niet in Nederland, maar het gebeurt zonder dat je het weet en soms merk je het zelf niet totdat je erover gaat nadenken van oh, zo is het gegaan. Maar het gebeurt en daarom heb ik de campagne ook zo genoemd, You Can't Break Me. En ik heb met een hele leuke team gewerkt. Dit is Chanelva. Chanelva was een van de dames die me ook geïnspireerd had toen ik naar Nederland verhuisde. Zij had haar eigen kledinglijn. En ze was creative director van een aantal merken. Maar nu heeft ze gekozen een beetje afstand te nemen van mode, even een reboot. En daarna hopelijk komt ze weer terug. Ben back, zie. Ja, en ik mocht het in Museum van Loon fotograferen. En Museum van Loon heeft ook een connectie met slavernij, verleden familie van Loon. En ik wilde dat verhaal van Virginia in een huis van de Van Loons shooten. Dus dan komt het helemaal tot leven, zoals het is toen gebeurd, zeg maar. En ik had een soort van, ja, ik had een pitch met hun. Ze hadden heel veel vragen. En ik kon alles beantwoorden en toen mocht ik het helemaal gratis, want normaliter betaal je echt heel veel geld voor een museum helemaal alleen te shooten. Dus dat was... Ando e boekita bende, bota bende e boekje of e boekita binkubo collection? En sommige mensen, ja, elke keer dat ik een collectie maak ik zo'n boek. Maar ik verkoop het niet. Er zijn wel mensen die geïnteresseerd zijn om het te kopen. Seguro. Dat is echt prachtig. Ja. Bonita. En het vertelt een verhaal, kan je gewoon op tafel leggen en erover hebben. Ja. Zeker. En dit is mijn patroon. Dit is The Guardian Pattern, heet het. En het is geïnspireerd door mijn oma, want ik ben opgegroeid bij mijn oma en ze was mijn guardian. En ze had een keertje, naar kerk droeg ze een bepaalde rok en die had een patroon. En ik ben vanaf heel klein, ik kijk naar hele kleine details. En dat is altijd in mijn hoofd gebleven. En in Nederland ging ik ermee met dat patroon experimenteren. En toen heb ik de Guardian Pattern gecreëerd en ik heb de trademark ook voor gekregen uiteindelijk. Ja, dus... E bahasi hopi. Ja. Bahasi hopi, paso. Ja. E segundo hopi inversão. Ja. Ik ben ook, ik denk, continu ermee bezig. Als ik niet met familie of met vrienden bezig ben, dan ben ik thuis dit aan het doen. Aan het werken aan creativiteit. Dus ik ben continu ermee bezig. En ook de vormen en alles van de kledingstuk is geïnspireerd door Virginia, de malen. En de open rug wilde ik niet omdat het modieus is, maar er zit ook een verhaal achter. Want ze zeggen een sterke vrouw heeft een sterke rug. En ik wilde de rug van een sterke vrouw laten zien. Dus er zijn heel veel... Tem sua história por trás. Tudo que eu botar tem sua história por trás. O Tas Maxima tem sua história por trás. Chup tem sua história por trás. Turcos tem een historia. Ja. En ik merk ook als iets een verhaal heeft, is de creatie nog sterker. Zeg maar. Sí. Ja. Seguro. En ja, verder gewoon. Bonita, sim. É patrão de tal, é desenho ali beetje hobby bonita. Ja. Hobby bonita. Dus uiteindelijk, ik had het gepresenteerd op school. En ik moet ook nog iets laten zien. Ik had ook een aantal t-shirts gemaakt. Die zag er zo uit, zeg maar, de schets. En er zat een QR-code op de rug. En die QR-code was gelinkt aan een petitie om de pardonnen voor de slavernij te krijgen. Dus dan zit er ook een doel achter het collectie. En die droeg ik tijdens de presentatie. En mijn leerkrachten hadden helemaal geen vragen, alles was duidelijk. En ja. Mas bonita. Angelo,
boting bota como ta mira bom mês over 10 jaar, bota mira bom mês. So me ora bota desenhador, bota desenhar, bota bequeta me te querer na Holanda so. Nee. Bota vai expandir bo área. Ja. Que com bota vai abrir bom mês negócio com dame si. Como ta mira bom mês. Een walkie met de bezig te dragen aan een collectie. Maar daarna, mijn goal, dus mijn doel is eigenlijk om ook een eigen winkel te hebben of in retailers te zijn, zeg maar. Dat mensen mijn items kunnen zien en kunnen aanraken, kunnen proberen. Zeker. Dat is de goal. En ja, natuurlijk, ik wil het over de hele wereld mijn verhaal verspreiden, zeg maar. En mijn positiviteit, mijn creativiteit wil ik delen. En ook mensen inspireren om creatief te zijn. Want creativiteit helpt ook mensen om niet op de slechte pad te gaan. Ja. Nee. Angelo, dat was interessante para Cuba, pero por último, toch uma pergunta que me está curioso passar. Tem lugar, país que tem gana de subir escenario, cubo proyecto, cubo desenho, Ik zou heel graag in Parijs en Londen, die twee, daar wil ik sowieso een keertje een show doen. En ook een winkel hebben, want dat zijn de modesteden. Ja. En ook wil ik heel graag een show doen op Curaçao. En helemaal geïnspireerd door Curaçao. En dat lijkt me helemaal geweldig. Ja, ik heb nog geen modeshows gedaan, maar dat is... het komt eraan. Maar zeker. Ja, zeker. Agora que nós lá na casa, lá na Serra, conheci com Marcus Elizabeth, com Chu, com Maxima, com Turbo desenho, não. Me te quer pronto, nós lo mostra também paia, não também com botar desenhar. E me te quer que pronto lo começa a dar na show para show de moda. Ja, zeker. Bota sempre bom ministro. Dank je. Angelo, estava um prazer para Cubo. Ja. Um prazer conosco para conhecer outra pessoa, outro Judy Corsol na Holanda, assim, criativo, bezig. Então, me tem seguro que o programa que tem inspiração para o cliënten. Ja, dank je. Nee, ik ben heel dankbaar voor deze kans om gewoon mijn verhaal te vertellen. En hopelijk dat andere mensen ook geïnspireerd raken en ook iets ermee gaan doen in creativiteit. Ja. Seguro. Dank je. Então, se gosta de vakantie. Dank je. Tu bent lá passou aí. Ja, dat is waar. Sim, yes. Angelo, dank je. E dank je nós temos na casa para seguir outro programa. E aqui nós estava tendo conosco Angelo Elizabeth, com sua marca Marcus Elizabeth. Dank je e até outra semana. Yes.